Deze week ben ik op pad met schreeuwer, presentator en theatermaker Nienke de Jong. Ze neemt dus mee naar het Gwayengeer van haar jeugd. Wie beziek je een oud aula in Snits? Toen vond ik het wel echt verschrikkelijk spannend. En hebben we biet, midden in het dorp. Ik heb biet, Nienke. Nou ja. Johnson bought the farm, put a needle in her arm. That's the way that it goes, that's the way. Ik ben Joert in Gwayengeer voor een treffen met een alziedig vrouw, Nienke de Jong. Ze presenteert televisieprogramma's, maakt podcast, schreeuwt columns en boeken en is zijn echt theatermaker. We hebben aansprutsen bij het Keertsveld, midden in het dorp. Everybody's buying little baby clothes. Hoi. Hey, Nienke. Tomme, hoi. Goedemorgen. Hoi. Nienke de Jong, hoi. Goeie, hoi. Hoi, goed je te zien. Hey, wij zijn hier op een prachtig plakje. Maar Goed, hè? nog mooier waar. Ja, maar daar ja. ben we. Wij zijn in Gwayengeer. Hier ben ik Benne en hier ben ik Grutbracht. Hier ben ik tot mijn 18e. En dus hij ben je hier nog altijd, dus ik ben hier nog regelmatig. Ja. En dit is eigenlijk zo'n beetje het centrum van een jeugd, of net? Ja, zeker. Ja, ik bedoel, de Tjerkerk heb ik vroeger een heel soort. Hierachter is het Keertveld. Ja, daar stond ik elke week wat vakken te keertsen. Ja. Ja, hier gebeurt het al hier. En dat is ook het fijne van in een dorp ben. Dat is als Lieds ben al gewoon los vertrouwd bent. Want ik koe hier iedereen. En Ja. dan koe je net heel soort gebeuren. Dat wij weer alle dagen gewoon terug het dorp. En gewoon vat. Ja, dit. Het warpse leven. Ja, zeker. Zeker. We rennen verder terug het smoeke Gwayengeer en gaan op zoek naar je mooie visstek. Nou, dan maken we hier maar even een mooi stekje zoekje. Ja, do snapst is, dus zo is het waar we zitten met, hè? Wie meid ze vis calculeren, doggen aan zo'n heken en gaan waarom naar de jeugd van Nienke. Nou, Nienke, zijn we samen met de visje in het dorp van de jeugd. Ja. Juldes krijgt al van, nou, dat is hier een protte. Eigenlijk is hier in het dorp wat te vinden, met je zwemmen, dekken, keertsen. Ja. Wat wist van Famke? Oh jeetje. Ik wie wel een fleurig famke en een soort praten. Ik was wel onwijzig, maar ik had graag mij wat er wat georganiseerd werd. Dus, en ik houd een heel soort van lezen. Dat die ik een heel soort. En wij hier dan de bibliobus. Die het elke week op manje in het dorp kwamen. En dan ging ik met mijn pasje naar de tuin en heb ik 4 boeken. En dan lees ik die in een week uit en dan een week later ging ik weer. Dus het wie en een heel soort boetenwezen en badje en dat soort dingen dan. En een heel soort lezen eigenlijk. Ik had wel eens lezen dat je heel grut geweest op hoe het opvoeden best. Waarom is dat? Wat dus uit hem denk ik heel goed dien haar is dat ze us grutbracht haar maar de blik op een vrouw, dus de blik naar buiten en net naar binnen. Dus ik omdenken haar om de mensen om die heen en ik die bewust wijzen van het gelok dat hast dat liets wist en dat opgroeist. Hier in een land west vrij bist en dat er altijd ballen tussen is en dat is nooit honger hoeft te lijden en dat is net. Nou ja, dat vond ik heel wichtig dat ze dat dus bijbracht haar. En zij is ook heel erg stimuleert om fouten te maken. Oh. Ze hebben net vaak ingrepen bij de plan die ik hier of ik heb nooit van hen gehoord van nou zo is dat nou wat van. Hoe gek ik mijn plan ik wien, ze zijn dat nooit. Nee. En dat vind ik gewoon heel goed, want ik denk dat het heel wichtig is als ben dat is leerst dat is fouten maken meest en dat is er ik van leren kist. En dat is net als ouders. Ja, er waren zo oud-timmers dat die ben daar de rondte net van krijgen. Want juist van die fouten en vanzelf wat omrommelen en dingen proberen en dat nog een keer proberen en we wat oors verzinnen en dat wij proberen. Daar leert u uiteindelijk, denk ik, het meest van. En als dan je weer in het dorp zit, eigenlijk, ik zei dus krijg al het centrum van mijn jeugd. Wat viel er dan weer bij om je weer te wijzen tegen bij die ordelijk hoers? Dit viel nog altijd wel eens thuis. Dat vind ik wel heel bijzonder, want ik ben op mijn 18e ben ik hier futgegaan, toen ging ik studeren in Utrecht. Maar als ik hier rondren, dan viel ik me hier nog altijd thuis. Kist ik iedereen nog? Ja, dat had van Murken, ja. Ik weet nog heel goed. Ik wie toen een keer nog, gewoon op een snij en ik wie even een rondje erin met 2 van mijn band. En we waren op het Tjerkenhof en er kwam iemand voorbij erin en ik jerde hem zeggen van, oh, dit moet Nienke ik even weten. En toen wie een skip deer bieten toch een wolf. Oh. Dat, nou ja, zo'n soort nijtje. Dat is echt zo'n dwarps nijtje. Ja. Maar dat die man dus dacht van, oh, maar dit moet Nienke ik nog weten. En dat viel dus zo goed. Ik dacht, yes, ik jij er nog bij. Dus dit is nog steeds
mijn thuis. En ik denk dat ik net uitmaak hoe lang ik hier fut ben of Nee. die jaar ik hier, zeg maar. Weet ik op de vrouw ik ben, ik kan altijd hier weer naar waarom. 2 a.m. bars were closing. Heard the news on Channel 4. Het begin van Nienke haar creatieve werk leidt van een groot pad in Snits. Onder Bogermanskwallen ging een verhaal van haar riepen. Nou, we hebben al naar die puberteit, of net? Ja, precies. Ja. We waren natuurlijk correct in Gwaingen. Nou, dat Ja. wie mijn jongste jeugd. Ja. Nou ja, en als dan vanuit Gwaingen, ja, daar had het zoen. Dat is net een soort. Dus Nee. als dan wat ouder was en was een beetje de wijde wereld in, dan moest een snit. Dan maar we hier maar even naar binnen, of net? Dus even zien of het nog zo is als ik het me herinner. Ja. Nee, die. Right or wrong, battle lines are drawn. Like the difference between dusk and Ach ja. Oh jeetje. Ja. Oh, wat grappig dit. Waar ben we correct, Nienke? Nou, dit is de oude aula van het Bogerman. Ik ben al in het Bogerman in Snits, mijn oude middelbare school. Hier hien we altijd de feesten. Ik zit in de feestcommissie. En we hebben altijd de Kriesmusicals hier. Werk ik altijd om mij die en haar. En ja, deze squalle Bogerman is best wel een grote squalle. Hierachter zit nog een heel squalgebouw. Maar als ik denk om mijn tijd op het Bogerman, dan denk ik om mijn tijd hier in de oude aula. Dus daarom vind ik het zo leuk dat we hier binnen en dat er helemaal niks verloren is. Het is nog altijd hetzelfde, ja. Ja, want dan kist hij bijvoorbeeld nog vast toen ze voor het eerst op het podium stiert. Hoe wie dat? Ja, dat weet ik hier nog. Want we zitten correct in het zwadden. Toen gingen we muziek doen. En toen speelde ik hier zelf een bandje regelen. Maar mijn broers erin en al je vrienden van hen. Dus al je van die grote jongens. Ja. En toen moesten we een festje, zong ik samen met mijn vriendinnen. Die een festje van Bryan Adams en Mel C. Baby When You're Gone. En toen vond ik het wel echt verschrikkelijk spannend. Maar dat kwam ik omdat ik al die grote jongens achter me hier. En ik het voor hen gewoon goed doen. Maar het shitje van die theatershow, die is nou haast. Die is hier misschien wel lijn, of net? Ja, dat denk ik ergens wel. Want dit Bogerman wie in mijn tijd echt wel een squallen werd een heel soort koer. En wij ik een heel soort plan gewoon meisje mocht. En dat ze ik gewoon zeiden van, oh ja, leuk. Geef maar dwan, zie maar of het lukt. En wat betekent specifiek dit plak dan voor die? Ik denk dat dit het eerste plak wie werd ik het gevoel hier van wat ik meidje, dat is leuk en dat doet het daar. En wat ik meidje, daar kan ik de romte van nemen. Dat is het eigenlijk. Ja. En ik denk dat dat in een carrière heel wichtig is. Dat is van sommige mensen een opkontje krijgt. Mensen die zien die zeggen, de maar dwan, dat is leuk, dat kist ook wel. Maar ik heb mensen die de romte jan om te ontdekken, was het eigenlijk kist. En dit wie eigenlijk het eerste plak werd ik viel van, oh ja, ik mij dat gewoon ontdekken. Nienke is een alziedig vrouw en is lastig in een hokje te plaatsen. Podcasts, columns, televisieprogramma's, theater, ze dacht het al jaar. Nou, nee, alles was al die en haar start. Dus vraagt hij van, nou, ik maak direct maar een theatershow weer beginnen. Ja. Ik doe nog net genoeg. Nee. Het leven een handleiding, zo heet het. En wat is nou die grote levensles dan? Nou, wat me heel erg helpt, is dat eigenlijk de meeste mensen net zo heel erg maar niet bezig binnen. Dus toch, ik vind het altijd een heel verlammend idee als mensen zeggen, nou, wat zou die en die er wel net van vinden? Wat zullen de mensen wel net denken? Maar die gedachte is die zelf heel lietsmeidje en die zelf ik heel erg Kwetsbaar misschien wel. Ja, en ja, Wiels dat hoeft helemaal net, want de meeste mensen zijn eigenlijk alleen nog maar met zichzelf bezig. Iedereen is vooral een beetje met zichzelf ontwrakselen. En wat een oor van die vindt, maakt ik eigenlijk dus uiteindelijk net een heel soort uit. Dus iets soevereiner in het leven staan, iets minder die afhankelijk opstellen van wat oren van die vinden en meer denken om wat zelf eigenlijk wost en best zelf in leeuwst en wat zelf mooi vindt. Dat is volle leuke leven. Dus ik denk dat dat uiteindelijk misschien dan de levensles is van die vaststelling. Ja. En is dat, die levensles van die, is dat ook weer herleiden aan het leven hier? Ik denk eigenlijk wel dat, als ik het dorp ervoor had, zoals ik hier opgegroeid ben, hier kreeg ik hier altijd het gevoel dat je hier heel erg die zelf wezen mocht. En ik heb me hier nooit behind field. Of er had hier nooit iemand zien mij zijn van, wat hast du al je grote plan?
Maar de bist me afhankelijk uit Friesland, Werm, Soest, zo groot dremen of zo. Helemaal net. Ik hier een meester op een basisschool hier, meester Gerrit. En toen ik in groep 8 zie, toen vregen mijn ouders aan hem van... wat denkt dat Nienke uiteindelijk worden zal? Want ik ging van squallen, wat gaat ze nou doen? En toen zei hij, gewoon super serieus, hij zei... Ja, ik denk eigenlijk correspondent in New York. En hij zei toen mij zo... Oké, ja, kind, is toch? Ja. En dat jij ik dus hier in letter, ik dat hij dat zei niet. En toen dacht ik, wat goed, is toch? Dit is ik gewoon een master die ik zei het van geer maar, huppatee, en dreef maar grut en maak je er maar wat van. Ik kan bieden, Nienke. Nou ja, Wat is maar het? ik zie het helemaal net op te letten, maar hoe zegt is dat nou dan? Ja, ik zei dat ik correct ondergaan. Ik zei wat beweging in het water. Dit is een blank voortje. Een blankvoortje, nou ja. Mooi weesje, hè? Ja, Mooi whisky. heel mooi. Nou, daar gaat er weer. De 14. Nou, weer een mooie dag, Nienke. Ja, wie een hartstikke mooie dag, Zelf dankjewel. nog een visje voor. Nou, precies. Wij dat nou toch. Hartstikke mooi, dankjewel. Na je weken in Biet. Piet Adema. Hier neemt dus mooi naar de pijn van zijn jeugd. Goeie!